Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet reportages zien van gewest tot gewest uit vroegere jaren. En het merkwaardige is, Johan van der Zee is redacteur geweest in al die tijd, dat je nou een filmpje zien liet van het meisje van een filmpje. En dat filmpje, dat is gewoon hoe de jeugd in Snits, ja. Die dan vernielingen en zo. Ja, over vandalisme. Ja, vandalisme, ja. Ja, hier ze dat betocht van de jeugd dat zelf maar meisje leren. Volgens mij wel. Die band die had dus opstellen maken. En daar was machinaal een soort filmscenario van maken. En dat was een filmen. En een collega van mij, een oud stagiaire, die kreeg haar stage al rond hier. Jacqueline Thijssen. Jacqueline Thijssen. Die had deze reportage maken. Ja, prachtig. Ja. Ja. We zien in beeld Dick Plantinga als de man die de reportage maakt. Nou, hij is zo nou en dan nog bij Omroep Friesland aan het werk. Ja. En politieman Cor Rijenga, die het heug stegen is in de Vaastra-zaak, die show je hier nou als gewone politie. Zeg maar, het is best leuk. Ja. En wat het leukste vind, dat is dat je het filmpje zelf ook weer zien liet. Ja. Daar gaan dus heel soort tijd van aan. Daar had zij had er, want net als mij hier is de krek haar stage al rond en kwam op dit onderwerp en ja, kon daar wel een heel soort tijd aan besteden. Zet eens even een zien. Jongetje 84 is deze reportage van gewest tot gewest. Alles klaar? Camera klaar? Ja. Stilte. Actie. Michael! God op, joh! Dat werkt niet! Oh, die kruist terug! Hij is ook terug! Oh, stop! Stop even, jongens. Doe over. Shaki, kom maar. Nou, even en Nog één keer. Dat staat vlak erbij natuurlijk, hè? Het zalt in mijn Het is wel Even verder weg staan je. Daar staan eventjes zo. Eerst hem neemt. Ja. Dat die gooi dus en dan draait naar beneden en dan zie je het hun ook over. Ja. Ja? Deel. Twee man in mijn neus. Oké. Klaar. Gaat hij weer. Actie. Oh, niet echt, jongen. Die is terug! U heeft het draaiboek in elkaar gezet aan de hand van de opstellen van de kinderen. Ja. Waarom heeft u nou voor deze scènes gekozen? Waarom heb ik voor deze scènes gekozen? Dat is eigenlijk moeilijk, want de kinderen die hebben namelijk zelf de opstellen geschreven. En we hebben uit die opstellen, daar hebben wij ook in deze zin, waar een keten wat vernield, wat ze hebben omschreven en zo. Daar hebben wij een stukje draaiboek van geschreven, waar wij filmisch een beetje verantwoorden konden en wat een beetje ingepast in het geheel kon worden. Dat is eigenlijk de reden dat we dit specifiek hebben gekozen. Maar jullie hebben geloof ik wel een paar scènes geschrapt, hè? Waarom was dat? Er zijn wel een paar scènes geschrapt omdat het niet omdat het wat te gewelddadig was eigenlijk. Kijk, je hebt met een leeftijdsgroep van 11, 12 jaar te doen. En die kun je natuurlijk geen volledige telefooncellen en winkelruiten in laten gooien. Het gaat allemaal wat te ver. Dit gaat allemaal spelenderwijs. We proberen het een beetje in het spel wat de kinderen doen naar voren te laten komen. En op die manier de vernielingen tot stand te laten komen. Wat was nou de moeilijkste scène? Nou, dat is deze scène hier op deze locatie. Met de politie die moet er haast nog aan te pas komen. Dit is eigenlijk wel een van de ingewikkeldste scènes. Ja, hier, hey, kom hier. Meekomen hier. Kom. Stop eens even, joh. Kom op. Hey, joh. Wat is dit nou? Doe je dit altijd zo? Kalm. Dat kan toch niet? Kalm. Ga eens even mee, mond, hè? Nee, maar... Jongens, het is geweldig. Ja? Het ging goed. Ja? Je waren allemaal hartstikke Dat prima. dacht ik, ja. Dat Het dacht wou ik. allemaal wel kapot. Als we nou met elkaar even het spullen pakken. Kom jongens. Dan ben we hier klaar. Ja, En dan hebben we het voor vandaag uit. Ja? Zo. Kom jullie doen? Ja, dat is een nieuwe speelterrein opgezet. Krijgen we dat nog? Nee. Ik heb jullie inderdaad een nieuw speelterrein toegezet. Ja, maar... Maar de gemeente die heeft besloten om het toch niet te doen. Wij willen het! De vernielingen zijn de laatste tijd zo vreselijk dat we hebben geen geld meer. En dat geld
wat we wilden besteden aan dat speelterrein, dat gaan we nu gebruiken om al die schade te herstellen. Als jullie nu zien dat jullie 2 minuten voor de deur staan, dat jullie het hele hek inmiddels vernield hebben. Nou, ik vind dat niet treurig. En denk daar nou maar eens goed over na. Ga je eruit? Heb je dat stelletje thuis ook kunnen? Hé, jongen, wat is hier? Gemeentepolitie Sneek, goedemiddag, hoofdagent van Bokkel. Ja, met wethouder De Bruin. Sturen jullie even een patrouillewagen, want er zijn een aantal knapen die hier de nodige vernieling op dit moment aanrichten. SK 3 HB over. HB 3 over. Zou u kunnen gaan naar de Perenboomstraat? Daar zouden vernielingen gepleegd worden door enkele jongens. Perenboomstraat, is begrepen, over. Hier, kom hier. Hé, kom hier. Wat is er hier aan de hand? Wat zijn jullie aan het doen? Vernielen. Vernielen? Hoe oud zijn jullie, jongens? Hoe oud zijn jullie? Ik ben 11. Nou, dit lijkt nergens op, maar kom eerst maar eens even met de ontbijt. Kom op. Hup. Ja, jij ook erbij, kom maar op. Hup. Hier kom even geleiden. Hé, die deur dicht, joh. Hé, ben je helemaal beton? Deur dicht. Kom op. Jij er ook bij je. Schuif eens even een beetje op. Kom. Hupsakee. Weg. Nee, niet, we gaan er verder. Nog één keer. Nou, het was weer prachtig met jou vanmiddag, niet? Ja. Ja. Waarom doe je zoiets nou eigenlijk? Maar sorry, gewoon contact te gooien, moest ik ook mee doen. Nou, dan doe je maar gewoon mee. Ja. En wie moet het nou betalen? Gemeente. De gemeente, daar ben je vlot achter. Nou, dan vergis je je dus wel mee. Denkt u dat deze film bijdraagt tot de vermindering van het vandalisme hier? Ik denk het wel. Het is de bedoeling dat de film op alle scholen gedraaid wordt. En ik denk dat wanneer men deze film ziet, dat men toch wel een indruk krijgt hoe het niet moet. En dat het dus beter moet. Stilte daar graag. Camera klaar. In deze scène bekladden 3 meisjes hun hekje. Even later lopen ze door een tunnel die helemaal ondergespoten is. Ze zijn daar heel verontwaardigd over en beseffen dat ze even daarvoor hetzelfde hebben gedaan. Daarom besluiten ze terug te gaan om het hekje schoon te maken. En jonge dames, wat is de boodschap? Nee, ik heb per ongeluk op uw hekje geklimd. En waar is dat goed voor? Niks te doen. Oké, stop maar. Dit wordt dus niks. Doen we nou een keer. Hoe moest je nou lachen? In deze scène die we net gezien hebben, besluiten jullie om het hekje weer schoon te maken. Zou je dat in het echt ook gedaan hebben? Nee, ik niet. Nee, dan durf ik het niet. Nee, nou, ik zou het wel gedaan hebben, hoor, denk ik. Maar als je dat zo verklaart, nou, ik zou het wel doen. Wij doen het achter bij ons in Stegen ook altijd zitten op die grote hekken te krassen. Dat mij dat nou moer uit. En jullie zouden niet terug durven gaan? Nee. Het is de bedoeling dat de film op alle lagere scholen, ook buiten Sneek, vertoond gaat worden. De film is een onderdeel van een project dat opgezet is om scholieren bewust te maken van het vandalismeprobleem. Denk je nou dat het, wat je nou op die film gezien hebt, dat het ook in het echt gebeurt? Ja, Willem, wat vind jij daarvan? Die dingen uit de grond scheuren en het hokje van de gemeente kapot maken, de ramen gooien. We blijven even bij dat hokje, hè? Nee, dat klopt. Dan komt die politiewagen er aanrijden. En wie herinnert zich nog wat er dan gebeurt? Weet je dat nog? Rolf? Er rent er een weg. Er rent er één weg. En wat doet de rest van de club? Die blijft staan. Die blijft staan. Wat denk je daarvan? Zou jij dat doen? Zijn eens voor dat jij daar met die Kate bezig bent, ja? Hup, paal door het raam heen en coniferen vliegen je om de oren heen. Ja? En dan komt de politiewagen aan en jij zegt van hup, nog een paal door, nog even een conifertje.
Maar ik ben weg geweest. Ben jij weg geweest? Ja, ik denk het ook wel, ja. Ja, goed. Nou, toen de heren gepakt waren, hè, werd het hele spul afgevoerd naar het politiebureau. Renate, zie je jezelf er al zitten? Nee. Jij ziet jezelf er nog niet zitten, hè? Nee. Zou je nou bang geweest zijn voor die agenten of zou je bang geweest zijn voor wat er na die tijd thuis zou komen? Ja, dat nog wel, hè? Ja. Als jij er nou eens gezeten had, Hilde? Als jij er nou eens gezeten had. Kun je je voorstellen? Bureautje, gewoon politie gaat ervoor. Ja, en nou, zeg het maar eens, waarom heb je dat gedaan? Hoe zou jij je voelen? Niet lekker. Niet lekker? Nee? Waarom niet? Kun je dat een beetje uitleggen? Een schuldgevoel. Wel schuld? Ja. Ja? Wat zou je ervan geleerd hebben? Heb je er iets van geleerd? Van die film? Nou, als ik zelf iets zou vernield hebben, dan zou ik er denk ik wel wat van leren. Want dan besef je toch ook wel dat het niet leuk is dat je iets vernielt. Je hebt er wel van geleerd, je hebt iets van de gevolgen gezien. Je hebt gezien wat er met gebeurt als je gepakt wordt. Ja? Jackie, zeg eens. Nou, het is maar een film. Het is maar een film. Ja. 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 Want zag je deze reportage, nou prachtig. Ik ken de band haar zelfs nog in herkennen, maar dan ben je aardig aan ja, zeker. Ja. Nou weer waarom en Jacqueline is later bij u redacteur in Gelderland geworden en is een aantal jaren mee in zijn stoon. Oh ja. Ja. Dus het brengt ik nog wel wat emotie mee en dit soort dingen. Ja. Sure. Nou, emotie hebben ik altijd had de redacteur van Friesland van Gewest tot Gewest oer de eilanden. Wat een ongelofelijke stroom vaak ben je naar de eilanden. Je uitwiek. En dat is dat ik zei heerlijk. Elk jaar moest dan eigenlijk alle eilanden wel een keer gaan. Ja. Dus, en dan wie ik altijd wel wat. Ja, dat wie ik altijd wel wat. Nou, zo waren dus in 1988 waar Schiermonnikoog Nationaal Park. Ja. En werd iedereen in een heel soort van nationaal park en dan kreeg je niks meer, dat meer. Dan vonden ze dat helemaal mooi, hè? Ja, wat leuk. Zullen we zien naar de reportage? Door 1988. Ich bin der allerbeste Koch. Jo Heidi, Jo Heida, und hat der Topf auch mal ein Loch. Jo Heidi, Heida, dann stopf ich Kautabak hinein, die Suppe schmeckt noch mal so fein. Jo Heidi, Jo Heida, das ist gut für die Holle. Dit is even in het dagelijks leven, hè? Ja, dit is het dagelijks leven, ja. U bent eilander? Niet van geworden, nee. Maar u woont 32 jaar al hier, ja. Dus. Zo'n koor, is dat leuk? Ja, het is hartstikke gezellig. Des Morgens, wenn ich früh aufsteh, Jo Heidi, Jo Heida, mach ich der Mannschaft gleich Kaffee. Jo Heidi, Heida. Het Nationaal Park? Nou, dat houdt dus in dat wij bepaalde voorrechten. Het is een beschermd gebied, bepaalde dingen mogen hier niet meer. Maar het is niet dat wij dus in een kooi leven, wat sommige mensen denken. We hebben als eilanders wel grote inspraak gekregen, wat eigenlijk in het begin niet de bedoeling was. Maar ja, er zijn nog verschillende hearings overgehouden toen de tijd en heel veel vergaderingen aangeweid. U bent niet bang dat er minder toeristen komen omdat het een nationaal park is? Nee, dat denk ik niet. Nee. Of komen er juist meer? Nou, ik denk dat daar ook wel voor gewaakt wordt. Ja, bedankt. Daar wordt wel voor gewaakt natuurlijk. Maar nee, er zullen heus geen minder toeristen doorkomen. Joep heidi, joep heida, snaps is goed voor de cholera. Joep heidi, joep heida, joep heidi, heida. Schiermonnikoog is dit jaar voor het eerst nationaal park. Na lang praten. Eerst leek het erop dat er veel prikkeldraad moest komen om de natuur te beschermen. De Schiermonnikogers vonden dat maar niks. Ten slotte is het er toch van gekomen. Maar wel op zijn Schiermonnikoogs.
Een nationaal park is een gebied van minimaal 1000 hectare dat uiteraard een natuurgebied is, maar waarin ook de beleving voor de toerist, althans voor wat betreft de natuurlijke waarden van dat gebied, mogelijk moeten zijn. Oh wat meester, wij vinden het allen zo veilig vervoer, dat u de zee overziet op die stoel, en hier beneden ook let op de boer. Hopelijk heeft u de noodkreet gehoord, en roept u dan weer een man overboord. U komt met de boeien, wij trekken het koord. Oh wat meester, zeg me hoe ver kan ik gaan? Kan ik daar ginds nog dan staan? Daar komt alweer een drenkeling, dat is toch een ellendeling. Het is maar waarschijnlijk te doen, om een lekkere wat rustersoep. Daar heeft hij weer weggepaald. Kampeerboerderij, nou. We moeten de camping hebben. Wat is nou precies een nationaal park? Ja, wat het precies inhoudt, dat weet ik niet. Maar ik zie hierin toch wel een bekroning voor het beheer. En voor de beheerders die het in het verleden dit gebied hebben doen ontstaan tot wat of het is. De Schiermonnikoog-vertegenwoordigers in het overlegorgaan, die hebben hun best gedaan. Die hebben ervoor gezorgd dat er een plan op tafel is gekomen waarin de eilandenbevolking zich ook kan vinden. En daarom kunnen we toch wel zeggen dat we het nu kunnen toejuichen. Promotiebeleid. Promotie, dat brengt bedrijvigheid. Ook arme Roeland droeg een das, toen hij laatst in Egypte was. Promotie, dat brengt publiciteit. 25 jaar geleden ging men nog naar Saint-Tropez. Nu gaat Jan en Alleman weer naar Schier als het even kan. Iedereen verhuurt zijn huis, zolder, fiets en hockeycluis. Alle kamers zijn bezet, nergens vind je nog een bed. Promotiebeleid. Promotie, dat brengt bedrijvigheid. Dit eiland dat raakt nooit zo vol, daar hebben we de capaciteiten niet voor. Dat het zo vol raakt dat het hier zal overstromen. Jullie hebben de capaciteiten niet, maar je zou eraan kunnen werken dat je meer capaciteit krijgt. Nou, dat is dus het laatste wat in onze bedoeling ligt. Wij willen dus de huidige capaciteit, die willen wij graag zo lang mogelijk bezet houden. Dat kan ook, ja, maar we zijn dus echt niet van plan om die bergcapaciteit enorm uit te breiden. Zeker niet. Toch is de Landelijke Vereniging tot Behoud van de Waddenzee bang dat in zo'n nationaal park zonder beperkingen de natuur niet voldoende beschermd wordt. De opzet van het beheers- en inrichtingsplan is van die aard dat het een flexibel plan is. Dus als wij constateren dat ten aanzien van recreatie of ten aanzien van het natuurbeheer of ten aanzien van, nou, noem maar iets, dat daar bepaalde ontwikkelingen zijn die wij niet goed vinden, dan kan het plan alle minuut bijgesteld worden door het overlegorgaan. Dus we spijkeren ons niet vast voor de komende 10 jaar. Maar grijpt u dan in ten behoeve van die 70-80% van de inwoners die van de recreatie moeten leven of ten behoeve van de natuur? Nou, die twee gedachten die u nu naar voren brengt, die zijn mogelijk. Maar je kunt natuurlijk ook zeggen van, nou, de verstoring van de natuur is van die aard dat we bepaalde gebieden gewoon gaan afsluiten. Ik ben daar, maar dat is mijn persoonlijke visie, daar niet zo bang voor. Want als je op hoogtijdagen ziet, zoals onlangs met Hemelvaartsdag, dat we toch een dikke 3000 mensen op 1 dag hier gehad hebben. Nou, en als je er dan, je ziet de boten aankomen op de Veersdam en je fietst daar eens gewoon wat nieuwsgierig achteraan. En waar gaan de mensen dan naartoe? Dan gaat 90% naar het strand. Wat is het dan vreugde, als zo'n je die kusten, zo vullen die teunen, als kuiltjen die aan, zal vrolijk te vieren, zo kalm en zo rustig, zo vredig die kongen, zo effen
ding hongen, zo even die baai. Wat is het op wust als de storm niet jongen, dan wil ik die masten, die brommen zo viel. Dan plaste de buur, dat splitters en gruzen, en wisten elk timmer, een wild wiskelier. Dan plaste de buur, dat splitters en gruzen, en wisten elk timmer, een wild wiskelier. In 1988 Skiermerzee, ja, burgemeester van Boekhoven, nou waarom die letter in Nijvert te landen kwam is. Ja, meesten vinden dat het Nationaal Park Aarderveen het volle meer sores teweeg bracht als het Nationaal Park Skiermerzee gaan. En om dan een eiland eigenlijk altijd al Nationaal Park is, of zei het? Eigenlijk wel. Nou ja, er was altijd wel wat een zinstelling tussen de eilanders die het minder beheren wonen dan de mensen van Boeten, de Amsterdamse leden van de Vereniging tot Behoud van de Waddenzee of zo. Ja. Maar nee, er is toch een gevoel van we moeten dit goed in de gaten houden. Die reportage, dat is een van de reportages van Gewest. Er zijn heel soort maken, ik zeker over Friesland. En daarvan laten we komende week weer zien in het programma Gewest Friesland.